Ja, leuk dat ik je mag interviewen. Ik heb een paar leuke vraagjes voor jou bedacht. Ik zal maar gelijk gaan beginnen. Mijn eerste vraag naar Ja, jou is: hoe ben jij in aanraking gekomen met spiritualiteit? En hoe ben je hierin verder gaan ontwikkelen? Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. eigenlijk ben ik op een verkeerde manier mee in aanraking gekomen. Ik ben op Oké. mijn 13e met een vriendin, met Ellen samen, zijn we eigenlijk glaasje gaan draaien. Want dat, Oh, ja, ja, ja. iedereen heeft dat geloof ik wel eens gedaan. Maar dat werd eigenlijk van kwaad tot erger. En op een gegeven Mhm. moment kon ik ook gewoon, zeg maar, entiteiten in mij laten komen. En ook Oké. het schrift schrijven, hè, dat ze ook Automatisch schrift. automatisch schrift en zo. Maar ja, dan trek je gewoon de verkeerde entiteiten aan. Ja. En dat hebben we wel geweten, om het zo maar te zeggen. Dus ik Hmm. raad het ook eigenlijk iedereen heel erg af in plaats van om het wel te doen. Nee, Dus klopt. wat dat betreft is het wel op de verkeerde manier gekomen. Ja, ja. Ik moet wel zeggen, toen op een gegeven moment, mijn 17e, toen is mijn oma overleden. Mhm. En toen voelde ik, zoek weer even een andere zijsprong, want op een gegeven moment heb ik gewoon, ja, het heeft wel een hoop voeten en aarde gehad, maar toen ben ik met een glaasje draaien zijn we mee gestopt. We hebben het echt wel lang volgehouden, echt van 1 jaar of zo, of 2 jaar, maar we zijn er Oké. gelukkig mee gestopt. En daarna, nou, mijn oma overleed en toen voelde ik ook dat zij aanwezig was. Dus ik zag haar niet, maar ik wist gewoon dat zij in die kamer zat en dat was net een plekje, was er vrij. Mhm. En daar zat zij, dat wist ik gewoon. Want zij wilde gewoon graag weten, hè? Zo van, nou oké, even kijken wie het allemaal zijn en wat ze allemaal over me zeggen. En Ja, ja, ja. dat eigenlijk, dus dat was wel, denk ik zo de periode, nou ja, vanaf mijn 14e, maar toen was ik een jaar of 17, dat ik dus echt een beetje in positief heb omgezet. Oké. Om het zo maar te En zeggen. voelde je haar echte energie of rook je haar? Of was het gewoon, je wist dat ze daar was? Ik wist dat ze daar was. Dus eigenlijk weet ik ook, dat weet ik gewoon nog steeds, van als er bijvoorbeeld een entiteit komt, hè, hier in huis of zo, dan Mhm. voel ik of het oké is. Ik voel meestal ook of het een man of een vrouw is. Meestal voel ik ook wie het is, als ik diegene ken. Mhm. Maar het is eigenlijk meer een soort weten. Oké, mooi. Wel, Nou, wel dingen heb gezien, maar dat vond ik zo eng dat ik dat op een gegeven moment heb geblokkeerd. ja, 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 ja. Nee, dat kan me ook wel voorstellen. ja. Dus dat Ja. wel. En jij had natuurlijk nog een, ja, hoe ben ik dat gaan ontwikkelen? Ja, eigenlijk gewoon, ik heb er niet in het begin niet veel mee gedaan. Ik ben Mhm. eigenlijk pas, ja, 5 jaar geleden mee begonnen. Best wel laat, Oké. want toen was ik eigenlijk alweer bijna, ja, 50, hè. En ja, daar ben ik best wel laat mee begonnen. En toen ben ik, ja, op een gegeven moment dacht ik ook, wat wil ik doen? En toen ben ik bij Mediumchat terechtgekomen. Ik heb gewoon gesolliciteerd. Ja, dat ik het nog heb gedurfd, dat snap ik nu nog niet. Maar ik dacht gewoon, ik ga het gewoon doen. En eigenlijk vanaf dat moment ben ik me gaan interesseren in de Lenormand, in tarot. Ik had al eerder een tarotset, dus een gewone tarot, hè, ja, die iedereen eigenlijk heeft. Die heb ik daar liggen. Maar Ja. kijk, als ik nu, als ik die had gehad toen ik 20 was, dan was ik een tarotlegster geworden, tarotrietster. Maar deze had je niet. En ik had helemaal niks met de tarot, daar had ik gewoon niks mee. Ik had niks met die plaatjes en zo. Ik wilde het wel, maar ik kon het niet in mijn hoofd krijgen. Mhm. Dus met dat beeld dacht ik eigenlijk van, nou, dan gaan we dat dus niet doen met de tarot. Want ja, dat gaat toch niet werken. Daarom ga ik overstappen op de Lenormand. Dus Ja. ik heb, ik zeg maar, wel dingen meegemaakt, hè, dingen gezien, orbs gezien en zo, en entiteiten gezien, en hele gesprekken met overledenen natuurlijk. Maar dat ik echt ben gaan werken en echt veel ben gaan werken met klanten en met kaartleggen, dat is eigenlijk pas sinds 5 jaar geleden. Oké, Dus mooi. sindsdien ben ik wel heel erg gegroeid in de ontwikkeling.
Ja. Ja, En wat spreek je aan van die ene tarotset trouwens? Daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Ik heb hem zelf ook. Ik vind hem ook ja, ja, heb je hem fantastisch. ook? Nou, nou ja, ook weer van Giro Marchetti natuurlijk. Ja, ja. Ik lijk wel zo'n junkman, echt, nou kijk, dat is hem. En ja, wat me aanspreekt, ja, die tekeningen, ze zijn echt geweldig. Ja, Ja, ja. ja, ik weet niet, ik voel dat net als met die Le Normand, ik voelde me daar zo, gezellig, weet je wel, hond en de kat. Ja, ja. Ja, ja, dat eigenlijk, dus meer de afbeeldingen. Mm, Kijk, ik bedoel, ik ben best wel visueel ingesteld en dan, ja, dan zo'n plaatje, bam, dat komt gewoon, je begrijpt het ook meteen. ja. En Ja, bij ik vind de, het dwaas vind ik ook heel leuk daarin. Ja, ja, de dwaas, oh ja, heel ja, mooi. ja, Ja. ja, het is, ja, want ja, jij zal dat ook, heb jij wel iets met die andere tarots? Ik zal ze even bijhalen, hè? Ik ben er eigenlijk sinds kort dat ik me een beetje met de tarot ben aan het verdiepen. Dus het is niet, ja, ik ben er nog mee in te oefenen, laat ik het zo zeggen. Oh, oké. Dus je bent er eigenlijk nog maar pas. Ja, het is, kijk, het is natuurlijk toch, het zijn heel veel kaarten. Ja, dat zijn de kaartenset waar ik ook inderdaad mee Hoe oud die al is. bezig ben, right or right. Maar Ja. ik heb me wat boeken gehaald, wat aangeschaft. Maar ik moet wel zeggen, het is wel veel. Kijk, en het is toch wel dat ik denk van, oké, hier moet ik wel. Het is niet dat je even 1, 2, 3 doet. Nee. Ja. Je moet maar eens kijken naar René Maas. Die doet, volgens mij doet die tarot. René Maas heet ze. En die heeft heel veel mooie boeken over de tarot. Oké. Nou, ja, Oh, dat is misschien wel kijk, interessant, heel ja. duidelijk, heel duidelijk. Ja, kijk, het is, ik bedoel, wat doe je nou liever? Die of die? Ja, dat ga ik ook zeker, want ik had ze en ik denk echt van, oh, ik ben nou, ga ik kaart voor kaart ga ik uitschrijven. Heb ik een boekje, ik heb een boekje gemaakt en ik ben me allemaal notities erbij aan het maken. Maar ik pak die set ook erbij. Dus ik doe het en. Ik kijk gewoon naar, ja, dus ik kijk gewoon wat de overeenkomsten een beetje zijn, wat ik voel. Maar het is wel inderdaad een nalatenheidschap. Die set is wel top. En dan heb ik toevallig ja, het lichtziener tarot. Ik weet niet of je die kent. Wie? Het lichtziener tarot. Nee. Ik heb die toevallig, daar heb ik laatst, die heb ik hier liggen. Ja, als je afbeeldingen mooi vindt, dan is dit wel echt ook een aanrader als je tarot doet. Deze is ook echt. Volgens mij heb jij dan al een video. Ja, hè? Ja, Ja. ja. En ja, eigenlijk die wat jij net liet zien. En deze, ja, het zijn echt hele mooie decks. Ja, hè? Ja, echt, dan krijg je een soort warmte in je hart. Dan denk ik van, oh ja, Ja. nou, dat is het, hè? Het gevoel wat je erbij krijgt en de energie wat je erbij voelt en alles, dat moet aanspreken bij een deck. En ook moet kijken. Ja, het boekje alleen al. Ja, Ja, daar word ik ook blij van, voor zoiets. maar ook gewoon, dan streep ik alles onder. Ik kalk altijd alles onder, weet je. Ja, zeker. Dus dat, ja. Ja, even kijken. Dan even kijken. Ja, hoe werd het voor jou dus duidelijk dat kaartleggen en healen het beste bij jou paste? Zeg maar. Ja, vind ik een hele mooie vraag. Nou, door het te proberen, ja, het is echt het enige antwoord. Healen, daar heb ik sowieso al heel lang wat mee. Ik vanaf mijn 20ste, maar ja, toen had ik nog geen. Ik vind wel dat je daar, ja, er zijn mensen die kunnen het vanuit zichzelf, dus zonder de echte energie van het heelal. Maar als ik zeg maar zomaar zonder dat je een cursus hebt gedaan, dan werd ik daar in ieder geval best wel moe van. Dus één iemand, dat is ons computermannetje, die is eigenlijk, je zou zeggen heel aards. Maar eigenlijk diep in zijn hart is hij heel spiritueel. Die kan dus echt, zonder dat hij daar iets voor gedaan heeft, cursus healen. En ik kan ook aura's zien. En ik kan ook met paarden, bij paarden healen en zo. Okay. Maar goed, dat is weer een ander verhaal. Maar in ieder geval, het interesseerde mij wel altijd. Dat zeker. En ja,
Ellen ook. Hè? Dus we hadden dat allebei, dat we dat geweldig vonden. Ja. Alleen, ik ben daar echt op een gegeven moment... Ja, omdat het mij niet zo goed lukte in mijn eentje... heb ik dat even losgelaten. En toen was ik een jaar of... Ja, misschien wel 35 hè, of 40. En toen heb ik dus in Berg op Zoom heb ik iemand... Die heeft mij... En toen voelde ik het echt zo naar binnen... Zij was zo mij aan het hielen en ik voelde dat het zo naar binnen stromen. En ik voelde echt zo dat het echt zo... En toen zei ik van, oh, ik voel het helemaal naar binnen komen. Ze zei, weet je wel? Ik zeg, ja, maar dat voel ik gewoon. En toen dacht ik later, nou, maar dat wil ik ook gaan doen. Dus ik heb eerst Reiki gedaan. 1. En toen heb ik een ander soort Reiki gedaan. Ook weer 1 en 2. En dat was natuurlijk met de koude en de warmte heb ik daarna gedaan. Ja, en toen ben ik mijn healing gaan doen. Ja, en dan moet je dus je Reiki-initiaties weer inleveren, want dat mag niet, zeg maar. Dus dan moeten ze weggehaald worden. Dus daar moest ik ook even over nadenken of ik dat wilde. Ja. En daarna ben ik gaan healen. Ja, healen is echt voor mij, daar word ik helemaal blij van. En ja, toen was het natuurlijk coronatijd, dus dan konden de mensen niet hier komen. En toen dacht ik, oh ja, healing op afstand, zou ik dat ook kunnen? Want dat durfde ik nooit, want ook niet bij mediumtip durfde ik dat ook niet. Want uiteindelijk kan ik het niet en bla bla bla. En toen ben ik dat gewoon gaan doen. En toen heb ik eigenlijk aan mensen gevraagd, op mijn Facebook heb ik gewoon gevraagd, wie wil er een healing ontvangen op afstand? Ik ga dan oefenen. Nou, het waren er geloof ik 8 of 9 en die heb ik een healing gegeven. En dat was eigenlijk allemaal dat ze iets voelden. Maar dat zijn collega's, hè? Dat moet ik ook wel zeggen, die voelen ook super. En het ligt natuurlijk aan degene aan wie ik het geef of wat hij voelt. Het ligt niet aan mij, maar een kanaal. En dat is dus mijn ding, ja. En dat past bij me. Ja, waarom? Omdat ik daar heel blij van word. Ja. Dat heb ik wist niet dat je het eerst niet op afstand deed. Ik meende dat je het van tevoren ook al op afstand deed. Maar dat is dus eigenlijk iets wat je nou opnieuw hebt ontdekt. Ja. En mooi. Het is 3/4 jaar ongeveer nu. Ja. En dat vind ik ook geweldig. Maar het mooie is dat ik dan ook heel vaak boodschappen doorkrijg van gidsen, van degene die ik aan het healen ben. Ja, dat is ook heel mooi. Ja, mooi. Ja, ik eens even kijken naar de volgende. En het mediumschap, dat wil ik nog gaan doen. Ik wil er nog een cursus voor gaan doen. Dus dat, waar wou je? Medium, als medium. Echt. Oké, mooi. Ja, je hebt daar zoveel cursussen in en zo. Ik was laatst ook, ben ik eens rond aan het kijken en noem maar op. En het is heel breed. Wat je inderdaad... Een goede cursus, een intuïtieve cursus, maar dan ook echt... Ja, niet zomaar één. Ik wil echt wel een hele goede. En ja, het liefst zou ik natuurlijk naar Engeland willen om dat te volgen. Ja. Maar goed, maar ik moet echt wel, dan moet ik me heel goed oriënteren. Wat wil ik nou eigenlijk? Want ik wil niet zo de eerste de beste doen eigenlijk. Nee, klopt. Het is inderdaad. Ja. Dat snap ik, ja. Nou, dan ga ik eens even verder kijken. Heb je nog tips voor mij waardoor ik me nog meer zou kunnen ontwikkelen? Want ik wil ook heel graag hier verder in gaan groeien. Wat zijn de tips waarvan je denkt van dat kan ik je wel meegeven? Nou, eigenlijk het allerbelangrijkste is, waar word je blij van? Dat is echt, ik zeg altijd maar zo, als je hart een sprongetje maakt, waar je heel erg blij van wordt, dat je echt denkt van, ja, er gaat iets in mijn lichaam veranderen of zo, in mijn geest, iets. Je voelt een soort vibratie, om zo maar te zeggen, dan is het jouw ding. En natuurlijk het uitproberen. Dus al die dingen die je leest als healing en als kaartleggen en met klanten werken en weet je, het mediumschap. En daar heb je ook nog heel veel verschil in. En je hebt er allemaal gradaties ook in. En eigenlijk is het dus uitzoeken en naar anderen luisteren, anderen die dat ook gedaan hebben, wat zij doen. Dat is eigenlijk het allerbelangrijkste. En dan gaan uitzoeken. Maar eigenlijk als je hart een sprongetje maakt, dan is het voor mij dat ik altijd denk van, ja, dat past bij me. En ik denk dat dat bij jou ook zo is. Ja. Als ik jou heel veel doe met healen,
dat sowieso. Mhm. Maar ja, wat jij mij allemaal vertelt, zou je ook nog wel een heel goed medium kunnen zijn. Ja, ik vind het gewoon mooi om andere mensen te helpen. Daar En gaat het om. Ja. daar gaat het mij om. Dat vind ik het mooiste wat ik iemand mee kan Maar geven. ik zie jou eigenlijk niet zozeer, maar op één ding beperkt. Dus ik zie jou wel meer dan alleen maar kaart leggen hoor. Ik zie jou wel veel meer Ja, hoor. Want dat is niet, voor jou niet satisfied genoeg. Jij wil meer en dat kan je ook. Dus ik zie jou ook wel niet alleen maar ja kijken. Nee. dat heb ik ook niet in gedacht, alleen op Nee. dat alleen te gaan richten. Dat klopt, ja. En ja, pendel, al die dingen, al die dingen, dat is hartstikke leuk om sowieso uit te proberen of te doen. Of En te als proberen. hulp. Ja, Ja. daar heb je ook veel aan. Ja. Ja, dankjewel voor de tip alvast. Dan ga ik eens even verder kijken. Ja, welke van alle Lenormand-kaarten is jouw favoriet? Als je zou moeten kiezen en waarom? Daar ben ik ook wel benieuwd naar. Ik heb ze erbij gepakt. Ik heb er niet heel veel. Ik ben dus begonnen met de mail, hè. Ja. Waar ik nu ook alweer heel veel filmpjes voor ga doen, omdat ik heb de mail normaal kijkers een beetje, verwaarloosd is een groot woord, maar ik ben natuurlijk heel erg op de Judith Reverie gegaan. Dus ik ga er nu ook weer een beetje een aantal filmpjes van deze jongen erbij stoppen. Ik kwam laatst inderdaad een heel leuk filmpje weer tegen, dat je weer inderdaad een legging bent uit het leggen, een grote legging. Ja. Heel interessant, ook heel goed uitgelegd. Dus ja. Dus ik dacht wel van, het wordt te veel. Dus ik kom er nog een filmpje achteraan. Want ja, ik ben ook zo gewend om zoveel te praten. En dan denk ik van, nee, maar filmpjes van een uur, dat komt niet meer goed binnen bij mensen. Ja. Dus ik denk, oh nee, moet korter, weet je wel. Nou ja, die ben ik dus mee begonnen. Maar en dan natuurlijk eigenlijk heel snel overgegaan op deze. Waar ik dus, daar ligt mijn hart. Ja. En je weet natuurlijk deze. Dus eigenlijk is dit de favoriet. Yes. En Ellen had deze en toen dacht ik, dat is de kipper. Ja, die is ook heel erg, ook van Giro, hè? Giro, ja. Allemaal van Giro. Ik ga hem binnenkort unboxen. Ik heb hem hier liggen. Ja, hij zit nog helemaal dicht in de verpakking. Dus gaaf. Ja, ik heb hem ook via Ellen inderdaad gezien. En het maakte me ook al nieuwsgierig. Ja, hier kan je hele goede readingen mee leggen, financiële. Oké. Ja. Mooi. Ja, nou ik moet eerlijk zeggen, ik heb er nog niet zoveel mee gewerkt. Maar ik zeg, als je vragen hebt over financiële of zelfs over advocaat of dat soort dingen. Deze is heel erg sterk in dat soort readingen. Oké. Ja, kipper. Ja, het is Duits, hè? Ja, ik moet zeggen, ik kan er heel weinig over vinden, over de kipperlegging. Er is geen Lenormand site van, wat heel jammer is, heel spijtig, want ik weet zeker dat daar behoefte aan is. Dus om daar echt, dat als iemand dat een keer op wil pikken, maakt niet uit in de wereld, het zou mooi zijn. Kippen. Ja. Want er zijn heel veel Duitsers die leggen de kipper. Maar je ziet het best niet. Nee. Dus op jouw vraag, deze. Want ik heb natuurlijk maar 4. Maar weet je, er zijn er zoveel. Maar deze en dan eigenlijk, waar ik eigenlijk ook echt als een tool mee werk. Dus zeggen als een timmerman heeft een timmermansspullen, en ik heb deze. Dus, ja, en het is bij de Lenormand denk ik toch, als je eenmaal 1 set hebt waar je echt goed bij voelt, dan ga je al niet meer heel snel nog andere sets. Eigenlijk niet. Nee. Dat is met orakelkaarten dan wel, vind ik. Ja, dat is weer iets anders. Precies. Maar met Lenormand heb ik precies hetzelfde ook met de tarotkaarten nu. Ik heb nou 2 sets waarvan ik denk, wauw. Ja, daar blijft het denk ik dan ook bij. Ja, hè? Op een andere manier, ja. Jij hebt het nalatenschap met de tarot dan? Ja, en de lichtziener tarot. Die heb ik dan sinds kort, maar dat is ook echt... dat is echt een super mooie set. Mooi getekend. Weer de kleuren, dat spreekt mij gewoon super aan. Ja. Die video ga ik nog bij jou bekijken met die tarot. Ja, ik denk dat je het wel mooi vindt. Ik hoop niet te mooi. Moet ik ben er bang voor.
Even kijken. Ja, je relatieleggingen, dat is toch wel jouw specialisatie volgens mij, hè? Met de Lenneman, als ik een beetje heb begrepen. Hoe kwam je hierachter? Wat dat echt Via, je ding is? leuke vraag. Via Mediumchat. Oké, 90% van de klanten die willen relatieleggingen. oké. Ik wil ook wel zeggen, er zijn heel veel klanten die willen toekomstleggingen, maar ja, dat is niet mijn ding, omdat ik altijd in mijn hoofd heb, de toekomst, dat bepaal je zelf. Ja. Nou zijn er wel een aantal mensen die dat gewoon echt supergoed kunnen. Er zijn erbij die het kunnen. Mm. Maar het heeft niet mijn specialiteit, omdat ik eigenlijk veel meer geïnteresseerd ben in de mens zelf en hoe die spiritueel kan veranderen. Dus ik ben eigenlijk meer van de spirituele leggingen. Dus eigenlijk, dat is echt dat is nou echt mijn ding. Oké. Alleen, daar is niet zoveel vraag naar, jammer genoeg. En de relatieleggingen, ja, daar is zoveel vraag naar, Ja, dat het vanzelf mijn... je dingetje is geworden, ja. Ja, de 5 jaar, ja, ik heb op een gegeven moment zelf met mijn gidsen dan dat verzonnen, de 12 reading kaarten, omdat, ja, er was zoveel vraag naar en dat ga je op een gegeven moment vanzelf doen of zo. En Ja. ja, toen hebben wij, ja, dan is het eigenlijk gewoon goed verzonnen en dat wordt zelfs ook steeds duidelijker. Dus Ja, ja, daar heb je ook een filmpje over gemaakt, hè, van die ja. kaart. Daar heb ik toevallig ook gezien, ja. Ja, Leuk nou filmpje maar ook. eens een goed filmpje ervan maken, want dan heb ik het weer over een legging in 3 minuten. Maar dan denk ik, ja, ze weten helemaal niet goed. Ja, ja. Weet je? Dus ik denk, laat ik dat nog maar uitgebreid gaan zeggen. Dus inderdaad, ja, eigenlijk is het uit nood geboren dat ik de relatieleggingen. Maar stiekem heb ik meer, vind ik spirituele readingen leuker. Omdat ik dan meer in de diepte van de mens kom, al meteen, ja, moet ik dat zeggen. Ja, Mhm. ja. Oké. Nou, we gaan even kijken. Even kijken. Kun je meer vertellen over de leggingen? Het is een beetje al wat je net was aan het vertellen, wat je zelf hebt bedacht. En welke leggingen werk je het liefste mee? Dus het is eigenlijk al een beetje, ja, die 12 kaartenlegging wat je al zei, maar... Ja, eigenlijk op de site, daar op Mediumchat doe ik relatieleggingen. Dus dat is eigenlijk sowieso met de Gilded Reverie. Daar leg ik eigenlijk wel mee. Mhm. Maar ook met van die inzichtkaarten erbij natuurlijk. Doe ik ook, maar ook met orakelkaarten. En oh ja, daar komen we zo op. Maar inderdaad, de orakelkaarten leg ik mee ook. Maar als meester met de Gilded Reverie. Dat is wel mijn kindje, om het zo maar eens te zeggen. Ik heb 1 legging zelf, of tenminste met mijn gids bedacht. En dat is ook wel de legging, de 12 kaarten legging. Eigenlijk worden dat meestal wel meer, maar dat zijn dan dus 3 kaarten over de persoon zelf die de vraag heeft. 3 kaarten van degene over wie ze een vraag heeft. De toekomst en de tipkaarten. Maar er kan ook nog wel eens dat er nog wel meer kaarten worden gelegd. Maar dat is dus de basis. En dat is wel de legging die ik wel het meeste gebruik. Ja, Ja, mooi. Ja. Leuke dag ook, want ik heb hem zelf ook al een paar keer eens, want ja, ik had het filmpje gezien. En, Heb jij het ook wel eens gedaan? Heb jij het ook al zelf gedaan bij anderen? Ik heb hem al eens bij iemand ook inderdaad gedaan, ja. Dus ja, was wel leuk. Het was ook heel helder, heel duidelijk. Ja. Dus ik heb hem al een paar keer eigenlijk gedaan. En ik ben er wel blij mee. Dus, ja, leuk. Ja, weet je wat het nog mooier is heb jij inzichtkaarten? Ik heb wat inzichtkaartjes, ja. Dan zou je voor de gein ook eens dat je er ook meteen die inzichtkaarten doet. Of je maakt er even een filmpje van, of je zet dat op de foto en dan kijk je of het inderdaad ook uitkomt. Maar die inzichtkaarten die laten je nog dieper kijken in de vraag of in de persoon.
Ja. Ja, dat heb ik toen niet er inderdaad bij gedaan. Maar dat heb ik inderdaad wel al gezien bij films. Dat je inderdaad ook nog de Ja, inzichtkaartjes. Is ja. wel een leuk, om misschien eens in de toekomst Eh, erbij te gaan soms, doen. soms is het niet letterlijk wat erop staat, maar krijg je weer het gevoel dat het, ja, dat wordt vanzelf je ingegeven hoe je het wel moet interpreteren. Ja, Het is een soort leidraad, maar het komt dan zo, ja, of dat je het hoort of dat je het ziet. Nou ja, goed, op een bepaalde manier komt het tot jou, zeg maar. ja. Ja, Oké. ja, dus dat moet je nog maar volgende keer doen. Dat is echt grappig. Even kijken. Ja, welke orakelsets zijn jouw favorieten om mee te werken? Ja, ik Ik heb ben ze wel hier benieuwd naar. bij me liggen. Nou ja, via jou dus Ja, deze. En ja, dat vind ik echt geweldig om te doen. Een heel leuke set. En ja, ik denk, deze had ik volgens mij al wel. Maar ik weet niet zeker of het nou via jou, maar in ieder geval kan ook via jou geweest zijn. Maar dat weet ik niet meer zeker. En deze, die heb ik sowieso via, het is allemaal via jou. Kijk. ja, die is ook wel super mooi. En die spiritual cards. Dus ja, nou dat sowieso. En wat ik dat is dan van een collega, een soort, ja, iemand die heel goed hielp, zeg maar. Dat is Rico. En ja, die heeft deze. De oracle, ja. Ja, maar dit is zo onwijs goede kaartenset. En zeker om naast de Lenormand te leggen. Deze doe ik altijd op de grote tafel van mij leggen. En dan pak ik er gewoon 1 of 2 of 3 kaarten uit. En dat is ook een soort verhaal. Het maakt Mooi. een verhaal. En ook weer Giro Marchetti. Ja, ik ben echt een junk. Ook weer Giro Marchetti. Ja, en dat zijn... Ja, daar hou je echt heel veel uit, hè? Echt. Ja, het is ook echt puur je intuïtie moet je daar je gewoon laten gaan. Er staat geen Ja. woordje bij. De ene keer is het bijvoorbeeld, kan het betekenen, en meestal betekent het wel dat iemand gebonden is of zich gebonden voelt. Maar het kan ook wel eens vrijheid betekenen of zo. Dus kan ook elke keer weer of in balans, of juist niet in balans. Dus het kan elke keer weer een andere kant op gaan. Maar het komt altijd uit. Deze kaarten zijn zo mooi en zo duidelijk. De Oracle of Visions, ja, het is in het Engels. En dus zei Rico tegen mij, je moet het boekje gewoon weggooien. Want ik ben een controlfreak. Ik ben er wel steeds meer aan het loslaten. Maar ik deed altijd alles. Oh, boekie, oh, wat weet je. Maar nu gewoon, ik schrijf er wel dingen bij. Dus ik doe wel dingen erbij, schrijfkalken. Maar eigenlijk doe ik het ook eigenlijk doe ik het zonder boekje. En dan kijk ik gewoon wat er in mijn hoofd opkomt. Ja, mooi. Het zijn de 4 sets die, ja. Die je het meeste eigenlijk erbij gebruikt. Ja. Die ik eigenlijk het meeste gebruik erbij. En de inzichtkaarten, die sowieso. Ja. En dan meestal de blauwe inzichtkaarten. Oké. Ja, daar heb je inderdaad meerdere soorten van, hè? Ja. Toevallig een filmpje of een video gemaakt. Die heb ik van de week even na de reading. En die gaat over de ultieme inzichtkaarten. Dat zijn de rode. En daar had ik van de week heel veel aan. Want ik heb ze dus alle 4 op een plankje. En dan krijg ik binnen van de gidsen welke ik moet pakken. Nou, die pak ik en dan ga ik aan de slag. Ja. Makkelijk. Mooi. Dus die, ja. Even kijken. Ja, je hebt er al wat eigenlijk over verteld. Mijn vraag was ook nog van, zou je ook iets over je andere gaven healen willen vertellen? Maar ja, daar heb je eigenlijk al toch al van alles over verteld. Ik weet niet of je er nog iets over kwijt wilt of... Nou, inderdaad, heb ik al verteld. Ik wil wel zeggen dat healing altijd, dat het me verbaast dat het ook zo goed op afstand kan. Dat er ook altijd best wel vaak boodschappen doorkomen. En dat het eigenlijk elke healing weer totaal anders is dan de vorige. Soms zie je kleuren, soms zie je dingen, soms krijg je ineens dingen door, weet je. En de ene keer, bij de ene is het heel veel weghalen qua blokkades of ook qua, ja, moet je dat zeggen, het zijn geen blokkades, maar dat is gewoon, ja, dat noem ik een beetje
hoe noem je dat? Ballast. Dat noem ik ballast. Dat zijn blokkades. Blokkades zitten altijd vast, hè? Of Ja. vaster. En ballast zit los als een soort, zie je het als een soort stofzuiger, als stof, die je gewoon zo makkelijk kan weghalen. Ja. Je hebt ook blokkades en daar moet je echt meer moeite, of dat is anders. En dan heb je ook, als mensen bijvoorbeeld vaak voor het eerst komen, dat ik eigenlijk alleen maar eerst die ballast weghaal. Dus eigenlijk laagje voor laagje. Ja, in feite wel, ja. En hoe meer mensen komen, zeg maar, hoe meer ik echt weghaal en hoe meer het ook vaak gemerkt wordt. Dat heb je ook. Maar dan elke healing nog steeds ook anders is. Ook de gidsen om de persoon heen, die zijn dus, want elke keer vraag ik dus een lijntje tussen die gidsen en tussen mijn gidsen en tussen mezelf. Dat de gidsen ook zo anders zijn qua vibe, je hebt gidsen bij, die zijn echt als een soort jonge honden. Echt zo, wat leuk, ik heb er zin in. En anderen weer wat afstandelijker. Dus ik voel ook meteen of het klopt. Als iemand voor een tweede keer komt, dan denk ik, oké, die gids, die herken ik nog van de vorige keer. Oké, grappig. Bizar. Ja, dus mooi. Dat eigenlijk. Ja. En ik ben ook alweer blij als over een half jaar ik weer gewoon kan healen hier aan huis, weet je wel. Dat geloof ik. Het is toch wel anders, denk ik. Ja? Als je de persoon toch ook in de eigen ruimte... Ja, het kan allebei, maar eigenlijk vind ik het allebei superleuk. En voor de mensen die gewoon wat verder weg wonen, is het hartstikke goed dat het kan. Ja. En voor de mensen die gewoon wat dichterbij wonen, dan is dat ook wel leuk om die interactie te hebben weer. Ja, dat snap ik. Ja, mooi. Ja. Ik had ook nog een vraag van, welke weg heb je afgelegd om van je hobby je werk te gaan maken? Want ik neem aan, het was in het begin natuurlijk eerst... Nee, eigenlijk is het... Of is het toch gelijk van, werk geworden, ja. Ik heb het eigenlijk meteen als werk gezien. En nu heb ik ook wel karma afgewerkt met mijn gids en zo en engelen en weet ik veel allemaal, omdat ik had iets met werk, van dat met geld verdienen, dat had ik iets mee. Dat mocht op de een of andere manier niet. Ja. Dat heb ik helemaal af kunnen sluiten en weg kunnen doen. Dus ik mag nu gewoon geld verdienen voor het werk wat ik doe. Ook voor mezelf. Dus ik mag nu voor mezelf werk doen waar mijn hart ligt. En er betaald voor krijgen. Ja. Dus ik mag gewoon werken. En met het werk wat ik het liefste doe. Dus, mooi. Ja, maar ik ben wel eigenlijk meteen begonnen met het werken. Dat wel. Okay. Ik heb wel vroeger wel eens een kaartje gelegd of zo voor vrienden of zo. Maar niet zomaar voor mensen. Maar inderdaad, 5 jaar geleden ben ik eigenlijk meteen begonnen met werken met kaarten. Terwijl ik er toen nog niet veel ervaring had. Het is wel heel spannend ook, denk ik dan. Hè? Ja, dat kan ik me inderdaad vaststellen dat het een heel spannend moment voor je was. Ja. Maar wel mooi dat je zo die stap hebt genomen. En kijk, het voelde goed natuurlijk. En je hebt zoiets van, dit is het. Ja, inderdaad. Alleen heb ik natuurlijk nu nog wat ik eigenlijk mis. Ja, is het mediumschap. Dus dat ga ik niet. Heb ik ook wel op Mediumchat gedaan. En wat weet je wat het is? Ik wil het er niet op zetten, want dan is het zo, dan komen mensen binnen. Leg een lijntje met die en die, maar zo werkt het niet. Je voelt gewoon, maar dan weet je niet wie er is. En dat kan ook iemand anders zijn. Ja. Dus dat is een beetje die druk. En dan denk ik van dat vind ik niet zo fijn. Maar in feite, kan ik het wel. Alleen, wil ik daar wel nog wat oefenmateriaal wat betreft andere cursisten en zo hebben. Maar voor de rest ben ik eigenlijk al, ook met Le Le Mans site zie ik ook eigenlijk gewoon als werk, omdat er gewoon zoveel tijd in gaat zitten. Ja. Dus dan vind ik het ook leuk dat ik een beetje allround wil zijn, doordat eigenlijk de hele wereld dat kan bekijken doordat ik aan het... mee te geven, want je stopt er heel veel tijd inderdaad in. Ik heb echt heel veel al aangehad aan jouw filmpjes en de tips. Want ik had voordat ik eigenlijk bij jou terecht kwam, was ik bezig met een Lennemar cursus.
Maar elke keer werd weer iets afgezegd. En ik heb eigenlijk maar 2 lessen gehad. En dan was weer dit en dan was weer dat. Oké. En toen ben ik eens gaan googlen. En toen Ja. kwam ik bij jou terecht. Ja. Dus ja, dat was heel erg mooi. En ja, eigenlijk toen ben ik eigenlijk bij jou gebleven. En ben ik niet meer teruggegaan naar die cursus. Nee. En toen had ik zoiets van, oh wauw, gewoon die handvaten. En dan eigenlijk het doen op een gegeven moment. Juist. Ja. Dat, Ja, mooi is dat. Ik vind het super lief en leuk om te horen. Echt, dat zegt ik echt super leuk. En dan denk ik ook van, nou ja, weet je, er zijn ook Facebook-groepen, daar kan je een mooie aanvulling voor hebben. Dus dan kan je die video's bij mij bekijken. En als je dan echt die reading uitgelegd wil hebben, dan is het ook in de privésfeer, weet je, en dan geen pottenkijkers verder. En dan kan je lekker sparren op zo'n manier. En bij mij is het de video's waar ik gewoon heel veel aandacht aan geef. En ik dacht op een gegeven moment van een maand geleden, ik denk, ik zou het eigenlijk wel heel erg leuk vinden als mensen bijvoorbeeld doof en slechthorenden of mensen die gewoon een ondertiteling willen. Dus maar ja, die Google Translate is zo slecht. Dus ik ben het allemaal aan het transcriberen. Allemaal video's ben ik aan het, dan doe je eerst in een programma het audio maken. En vanaf audio ben ik woord voor woord aan het transcriberen. Dat is gewoon een superwerk. En daarna laat ik het Google vertalen in het Engels. Tenminste, laat ik YouTube vertalen in het Engels. Maar dan kijk ik ook helemaal naar of dat dan allemaal klopt. Want dat klopt niet altijd. En dan heb dus de Engelstalige mensen, die hebben daar ook wat aan. Dus ik denk, dan kan ik er veel meer bereiken. En nog veel meer mensen blij maken. Dus ik ben een beetje aan het uitbreiden wat dat betreft. Ja, en mijn Engels, om nou echt alles in het Engels te doen, dan zijn er zoveel woorden die ik wil altijd in het Nederlands altijd echt de woorden kiezen die echt zelf wil zeggen. En dan heb ik het idee, kan ik niet, dat gaat nog niet zo in het Engels. Ja. Dus ik denk, dan doe ik een ondertiteling en dan... Ja, wel mooi. Mooi dat je daar zoveel moeite ook toch in steekt. En vind ik echt heel mooi. Ja. Dus, is het wel nog iets wat je in de toekomst, zeg maar, wel nog ook verder les echt in wil gaan geven, echt cursussen? Ja, in de toekomst zou ik dat wel gaan doen. Dat is een hele goeie. Maar ik voel dat... Ik denk nu nog eigenlijk van shit, hoe moet ik dat dan doen? Weet je wel? Want het is gewoon een soort van... Ik denk dat je daar misschien ook een beetje in moet groeien. Ja. Dat zou ik best wel kunnen gaan doen. Of op een bepaalde manier met YouTube samen. Als ik 1000 abonnees heb. Waarschijnlijk kan ik dan ook via YouTube dingen doen. Dus dat zou ik ook kunnen gaan doen. Dus dat zit wel in mijn achterhoofd van... hoe kan ik nog meer, zeg maar... Een verdieping geven. Dus hoe kan ik de normaal site YouTube kanaal nog een verdieping geven? Met inderdaad cursus of iets anders. Of iets wat maandelijks terugkomt. Of iets van, dat ik dacht van, misschien is het wel leuk om voor een bepaald bedrag per maand, dat je dat en dat en dat krijgt. Dus daar zit nog een beetje mee van, hoe ga ik dat doen? Hoe ga je dat doen? Maar daar ga ik over nadenken. Ja, ik denk wel dat het wel echt iets voor jou is. Je bent ook echt van een persoon die alles duidelijk goed uitlegt. En ook prettig om naar te luisteren. Dat is altijd heel, ik vind het wel heel belangrijk, weet je wel. Dat je toch echt ook je aandacht erbij blijft. En je legt gewoon alles duidelijk uit. En heel mooi. En als ik eens vragen had, je gaf ook altijd best wel snel antwoord. Dus dat was ook altijd wel fijn. En dus ik ben het benieuwd dan. Oké. Even kijken. De laatste vraag wat ik eigenlijk nog heb is, wat vind je mooi van je hobby en je werk? Je hebt het al een beetje eigenlijk verteld net. Dat was eigenlijk een beetje de afsluiter dus. Maar het is ook echt een passie, hè? Het is een gevoel wat je erbij hebt. Een passie, een ding door willen brengen. Ik had toen ook het idee, want het is 5 jaar geleden dat ik het kanaal ben begonnen. En toen had ik het idee dat daar nog niet echt een... Ja, er was wel een kanaal, maar
dat was niet echt dat ik dacht van... Er was zo'n Amerikaanse site, Donna Lee heet ze geloof ik. Oké. Daar kijk ik nog wel eens naar. Maar dat was dus mijn grote voorbeeld, Amerikaanse site. Maar voor de rest, weinig Engels of talig of Amerikaanse sites. Ik bedoel, ik dacht, ik kan ze eigenlijk niet goed noemen. Ik weet wel dat er nu, weet ik dat er een hele goede Duitse kanaal is. Oké. 2 Duitse kanalen. Eén doet het in het Engels, maar dat is wel een Duitse vrouw. Of tenminste, Mhm. ze praat gewoon Engels. Maar die schijnt ook heel goed te zijn. Die heeft ook allemaal helemaal video's. En eentje, die maakt hele mooie video's. Maar ook visueel. Ja, Oké. heb ik gezien. Maar Oh. ja, die praat dus Duits en ik kan eigenlijk geen Duits. Ik ga wel kijken of ik het kan volgen qua... ik kan het waarschijnlijk wel verstaan, maar ik kan het Ja. niet spreken. Dus maar goed, maar die Donna Lee, ja, dat was dus mijn grote held. Oké. En voor de rest, ja, qua Nederlands, ik zag geen Le Mans saai. Eigenlijk, nee, dus het was Kom je ook inderdaad niet echt tegen, want daar heb ik dus ook toen de tijden naar gegoogeld. En ik denk van ja, ik wil er toch verder en ik wil het weten, ik wil er gewoon meer leren. Ik had echt zoiets van, ja. het kwam bij jou uit. Ja, kijk. En toen was ik heel blij. Ik denk, oh wauw, gewoon iedere kaart leg je uit. En ja, ik vond het gewoon echt waanzinnig. Ik ben begonnen bij Mediumchat. Die 4 eerste kaarten, of 6 kaarten die je ziet, heb ik geloof ik bij Mediumchat ook erop staan. Het was eigenlijk voor Mediumchat begonnen en toen op een gegeven moment ben ik daarmee gestopt. En toen dacht ik, ja, eigenlijk best wel zonde. Ja. Wat zal ik een eigen YouTube-kanaal gaan beginnen? Ja, Dus mooi. dat is eigenlijk vanuit hun, of vanuit dat ik dacht van, oh, maar ik wil eigenlijk wel verder met dit. Ja, en ga je ook nog, want je hebt een paar keer dat je ook live bent gegaan. Is dat nog iets wat je in de toekomst nog ook gaat doen? Of? Van de zomer of zo. Ik wil eigenlijk wel eerst, en dat is echt wel heel veel werk, en wil ik eigenlijk toch wel eerst die ondertitelingen oké hebben, of in ieder geval heel erg. Omdat ik dat live wil ook wel weer vertalen. En dan, dat is wel een uur, dus dat is wel een dingetje. Dat is wel een dingetje. Ik ga zeker, want ik heb sowieso nog 25 beroepen en ik heb nog 25, wat was het nog? Die heb ik nog in de pijplijn. Dus ik ga zeker dat weer doen, want dat vond ik heel erg leuk. Ja. Ja, dat is ook de interactie met de mensen die dan ook op dat moment meekijken. De vragen is natuurlijk ook heel leuk. Ja, dat is zo geweldig. Ja, dat geloof ik. Ja, ik heb daar zelf ook een paar keer bij geweest. Dus ik vond het echt heel leuk. Ja. Dus ik zat alweer met mijn schriftje en met mijn dingetje, alles helemaal gereed. En dat is echt die kaarten weer speciaal. Ja, leuk. Ja. Nee, en dan kondig ik het sowieso 1,5 week of een week van tevoren aan. Dat jullie weten. Alleen lukt het mij nooit om met datzelfde video, met die aankondiging, om dan vanuit die aankondiging live te kunnen gaan. Dat is me heel weinig gelukt. Zo van, wat moet ik doen? Dus meestal zie je mij dan ineens weer ergens anders verschijnen, weet je wel. Maar goed. Maar dat ga ik zeker doen. Ja, mooi. Ja. Dus, en ook heel veel mooie dingetjes heb je dus, wat je, En misschien heb jij nog een idee dat je denkt van, oké, je hebt over beroepen gehad en daar heb ik het nog meer over gehad, maar dat je denkt van, joh, misschien kan je dat ook nog een keer maar dan moet je maar over... Ja, dan ga ik nog eens heel even... Ik had al laatst nog iets, maar ik kom er nu natuurlijk even niet op. Nee, dat is logisch, dat heb ik ook altijd. Dat is meestal, maar als zal ik zeker je eventjes nog berichten en laten weten, Dan ga ik dat gewoon als doen. ik een ideetje heb of zo, Ja, leuk. Ja. Dankjewel voor je interview en al je antwoorden. En, het was heel leuk om dit met jou te doen. Ja. Podcast. Hetzelfde. Ik vond het ook heel leuk. Nou, ik zou zeggen, ook leuk dat jullie kijkers hebben gekeken van onze sites. En Mandy, jij super bedankt ook voor je vraag stellen. En ik vond het leuk om mee te doen. En ik zei, ik hoor jou vanzelf weer. Ja, zeker.
En voor mij hetzelfde. Ik vond het ook heel leuk om dit te mogen doen samen met je. En ja, ook natuurlijk alle kijkers wens ik dan nog bedankt voor het kijken. En ja, een hele mooie dag. En tot ziens weer. Nou, doei!